maken jullie met z'n allen een lawaai? Ja, is voor de carnaval dat iedereen het hoort. En moet dat altijd met veel lawaai? Niet altijd. Nee. Maar dat vinden jullie wel het leukste? Ja. Het is zeg maar een feestje dat iedereen verkleed gaat en zo. Dus eigenlijk een soort verkleedfeestje. Nou, wij vieren eigenlijk, is het de dag voordat de vaste tijd begint, de 40 dagen tijd. We zijn een katholieke school en willen daar aandacht aan besteden. En dan doen we nog 1 dag gek voordat we dan gaan nadenken over, nou hè, wat kan er beter, wat kan er anders. Nou, daar staan we daarna bij stil. Jij bent verkleed als? Zomermeisje. Ik ben als een pakje. We gaan vanmiddag carnaval vieren met z'n allen en ik zie dat jullie er prachtig uitzien. Want we hebben vanmiddag hoog bezoek. Prins Martinus de Eerste, wat een groot feestje. Ja, dat is een groot feest. Ja. Dat gaat zo mooi. Al die met de kinderen in Steigendaal. Buitenbieners en buitenbienerennekes, daar beginnen wij altijd mee, hè? Hoe heet Steigendaal met carnaval? Nou, meestal gewoon Steigendaal. Maar hoe heten jullie? De buitenbieners en de buitenbienerennekes. En wat betekent dat? Dat weet ik niet. Dat hebben ze toen een keer bedacht. Toen was ik er nog niet, volgens mij. Dus het is eigenlijk een soort van buitenbeentje. Ja, een buitenbeentje. Ja, Heel ja. mooi vertaald. Ja. Zie je een mooie octopus? Wauw. En dan waren al die meneren hier. Weet je ook wat dat precies was? Die horen bij de carnaval. En een van die is mijn buurman. Dus een van die mensen in die mooie kleren. Ja, Prins Martinus is mijn buurman. Je steekt je rechterhand naar voren. En wat doe je dan? Ga je naar je linkeroorlelletje. Ah! Muziek! Is dit voor je de mooiste periode van het jaar? Ja, carnaval is nog wel een hele mooie. Een heleboel mensen zeggen dat kerst de mooiste tijd van het jaar is. Maar voor ons is echt carnaval de mooiste tijd van het jaar. Het